Opening Holocaust Museum. Geen zelfbedrog naar ongeschreven wet, maar handhaving, wanhoop en barricade. En zoveel te benoemen gruweldaden, ondanks treurnis en resten van gebed. Wie durft er nog een droom te formuleren? De Shoah wordt meedogenloos herkend in de verdwaalde Joodse president. Die doodslag niet met wartaal kan maskeren. Wie rafelt alle kwaden uit elkaar? Geen Salomon kan hier een oordeel vellen. Om grenzen en historie te herstellen. In de verzoening van een sabbatjaar. Hoe men ook pijnst, hoe men ook weegt en wikt. Elk woord verdiept de pijn en het conflict.